Goeien allereer en welkom bij Iepen Up. Bij u is jong te gast wethouder Sjoerd Feitsma. Welkom, fijn dat je er bent. We zullen Dank u van wel, alles Emmeline. Sorry. bepraten. Jo, hoi, over die en over die werk en over die nieuwe werk en over de cultuur. Nou, het meest thuis mij praten willen over een vraag aan die, dan kiezen die stellen en dan krijgen we die terug. Uh, nou, eerst welkom en lokwensen mij die nieuwe baan. Ik zeg het steen Ja, in de dank u krant en wel. ik dacht, Platform Act, geen idee. Wat is dat en wat is er aan? Ja, het is nog wat onbekend en op zich is dat ik net zo heel erg, want ze zijn in feite pas opgericht per 1 januari dit jaar. En het platform houdt hem dwaande. Het hing het een beetje onder het ministerie van OCW, zoals ze kennen, en de Rijksfondsen. En het zit een beetje tussen de werkjouwers en werknemers van de kunstensector en de creatieve industrie in. En zij zijn opgericht om de arbeidsmarktpositie van de kunst- en cultuursector en de creatieve industrie in Nederland te verbeteren. En het is in Maar wat feite gaat een daarom? soort van. Nou ja, Sorry, goed. ja. Sjug even naar de actualiteit nou met corona. En het feit dat een heel soort culturele instellingen en medewerkers van culturele instellingen nou wel in financiële problemen komen. Nog los van de problematiek werd een heel soort zelfstandigen mee zitten. Die het overal werken, maar zeker ik in de creatieve industrie, ZZP'ers. Dus ik denk dat dat wel wat beter en wat steviger kan. En dat is ik de conclusie geweest van een onderzoek wat een Iris Fjouwerlien al dien is terug de SER, Sociaal-Economische Raad, te jaren met de Rieve Cultuur. Op initiatief destijds nog van de vorige minister, Jet Bussemaker. En de uitkomst daarbij wie eens, wij moeten een agenda maken om, zeg maar, de komende jaren de arbeidsmarktpositie van kunstenaars te verbeteren. Lerende ik van een aantal voorbeelden die wij om ons heen joggen in Oreland, zoals Duitsland, Vlaanderen en het Verenigd Koninkrijk. Ja, dus dat is in Maar een feite de agenda, agenda van de meidje. komende jaren. Ja. Ja, een agenda, meidje klinkt als een hele ambtelijke werkwijze, ek weer. Wat kiest ook Ja. concreet dwaantingst aanst om die positie te verbeteren van mensen die werken in de culturele sector? Nou, ik ben altijd processen van lange adem. Dus het is net zo dat het van youth of morgen oors is. Want de bottom line is natuurlijk, uiteindelijk moet er gewoon meer yield bij. Om ik vat te zorgen dat mensen niet bijvoorbeeld inhiet worden door een gemeente of een oerhiet of een bedrijf betellen krijgen voor de kunst die ze maaien. En op het stuit is het zo dat het altijd een beetje een sluitpost is. Hè? Dat we het al zijn van, nou, keuzes en muzikanten, het is al mooi dat je een podium krijgt. Ja, Maar ja, maar er nog voor betellen, hè? Maar ik nog wat verhaal, want dan had hij toch een treinkaartje doen. Nou, dat is in feite de agenda en die is lange termijn. Een van de doelen van dit platform is om de komende 3 hier te werken aan een, ja, zeg maar een set van arbeidsvoorwaarden met een komend kabinet. Dus net 22, maar in 24 mij aan de slag in. En dat is dus ik haast wel, vregen toch het ministerie zelfs. haast wel een goede tijd uitkiezen om ergens meer yield van bezieken te vinden, midden in een Ja. crisis. Ja, één ding wat wel nieuwsgierig is, wat nou best vaak gecommuniceerd wordt, ik gewoon buiten de sector zelfs, is eigenlijk het belang van de kunst- en cultuursector van zeg maar uw bruto nationaal inkomen. Hè? Dus voor u als economie, als Nederland. Maar het is gewoon groter als bijvoorbeeld landbouw en hartstikke groter als zeg maar de bouwnijverheid. En dat is al heel lang bekend, dat wordt al 10 jaar zijn. Maar nu met deze coronacrisis wordt het wel duidelijker zijn, ik in politiek Den Haag en terug het bedrijfsleven. Dus het kan best wezen dat het kan twee kanten op, maar het kan best wezen dat er een positieve slinger omkomt. Want wij Ja, merken het wel als aanst echt instellingen omvallen. Ik ja. economisch. Ja, en maar meer yield zal er voorlopig net wezen van het IN natuurlijk. Dat weet ik net. Dat hing er vanaf wat voor keuzes er uiteindelijk maken worden in Den Haag, maar ik op gemeentelijk niveau. Dus ja, we kunnen net altijd in een crisis blijven. En ik denk op het moment als land en als regio, maar ik als gemeente weer vooruit was, dan is toch investeren moeten in dingen waar toch mensen heel uit jou en bij elkaar komen. En ik luister naar en Sjen naar mensen die mooie dingen maken. Dus het kan ik zo wezen dat er als wij uit die crisis komen en ook op een moedje willen, dat er juist een heel soort behoefte is aan kunst en cultuur. Want het is natuurlijk bij uitstek werd mensen ook een moedje. Dus maar Sjen. Wie, ja. Wie is nou zelf op ziek naar een orenbaan of had de baan dijven?
Ik ga hem zelf doen, maar ik hoor natuurlijk wel mensen die er actief binnen, dus ik ga wel even wat belrondjes in om zeker te weten wat ze nou precies doen. En Ja. ik ga aan het Maar begin van dit deze. weer wel een bewuste keus van jou om nou uit de politiek te gaan, dus. Waarom? Ja, ongeveer nou. Ja, ongeveer nou. Ik ga hier in Lien, want het wie mijn tweede periode is wethouder, dus ik ben al 6 een heel wethouder. Daarvoor ben ik zo hier actief geweest in de Partij van de Arbeid in de gemeente hier. En ik ga aan het begin van deze periode, het weer eind 2017 bij de verkiezing, heb ik gesolliciteerd bij mijn partij en heb ik gezegd van nou, ik ben heel wel op zoek naar wat oors. Want ik vind het hartstikke leuk om politiek actief te wezen, hartstikke leuk om miljouwend actief te wezen. Maar ik wil net mijn hele leven in de politiek zitten. En op een gegeven moment, als het te lang dorst, dan kist het net meer uit. Want dan zit het een beetje in die bestuurdersgroef. En dat wil ik eigenlijk niet. En ik keek al Waarom bij een niet? PM's kan praten. Nou, het is heel nieuwsgierig werk. Het is hartstikke leuk. Maar het is soms, ik wil heel erg waan van de dag. Hè? Dus ik kom nooit echt daar onder een, zeg maar, persoonlijk, zeg maar, onder een wat langere termijn verhaal was met dwaande zoals nou dus wel hè, in deze baan. En ik had het altijd wel heel fijn voor om dat wel te dwang. Dus net altijd te reageren op het lijsten wat even actueel is, maar gewoon even wat langer met iets bezig te wezen en daar inhoudelijk in te doeken. Dus in deze baan doe ik wel wat meer juridisch erin te doeken, dus ik ben achtergrond. Dus dat is een van de redenen geweest waarom ik destijds al zijn heb van nou, ik wil eens aansteven heel wat oors als wethouder en een soort van publiek figuur wezen, maar gewoon weer de inhoud in. En de tweede reden om het te doen in 2020 had ik te krijgen met het feit dat er natuurlijk een nieuwe wethouder komen moet. En ja, het is wel aardig dat diegene komt, zodat er ik nog een behoorlijk deel van deze periode oer is. En net dat er al een maand verkiezingen binnen. Want dat is ik net zo, ja, dat is ik net zo aardig. Dus dat is de tweede reden. Speelt het ook mij dat het wethouderschap toch een kwetsbare positie is? Hè? Er zijn een heel soort die stroffelen jou bij hun periode. Speelt dat voor mij om uit de politiek te stappen? Nee. Dat is net, want dat wist ik vanaf het begin al. En het is een hele zichtbare functie met hele grote uitdagingen. Het is zeker net makkelijk, maar dat is net een reden geweest om te stoppen. En ik zie ik net dat ik nooit meer zo'n baan had wil in de toekomst. Dus het kan best wezen dat ik. Maar het had echt te krijgen met. Dat ik net alleen nog maar. Ik ben 42. Als het nog 20, 24, 30 jaar werkje was. Ik wil net die hele periode werkje alleen nog maar als bestuurder in de politiek. Gewoon, dat Er is wie net wel een leuk hele meer. mooie vacature als burgemeester op Skilge. Hè? De eerstvolgende logische stap weer toch een mooie, iets lietsere gemeente als burgemeester. En dan ik nog op een eiland, ja. Ja, de vorige Ja, burgemeester is nou mijn directe collega. Daar ben ik heel wies mee. Dus dat is fantastisch. Bert Wassink zit nou bij ons. Ehm, nee. Waar wit ooit, maar nee, nou net. je hast een hele zwiere portefeuille, hè? Als het sociale domein en financiën en cultuur. Ja, dat is wel het kruispunt in jou het werd het meest knipt, zoals ze kennen. Nou, zeker nou met de coronacrisis, dat klopt. Als het gaat om het sociaal domein, dan speelt het al een paar hier. En daar ben ik vooral vanuit financiën wel een beetje zenuwachtig oer. Maar goed, dat zit ik een heel soort in de kranten. Hè. Haast alle gemeenten hadden er last van. Ik loos een beetje nou 90% van de gemeenten die financiële problemen had terug. Rijksbezuinigingen op met name jeugd en de WMO, wet maatschappelijke ondersteuning. Ja, en ik in jou, het gaat het om bezuinigingen die bij de orde jaren dien hadden, die het oprennen tot zo'n 40 miljoen structureel, dus 40 miljoen per jaar. En dat zijn echt forse bedragen voor een gemeente met een begrutting van haast 600 miljoen. En daar had ik wel zwaar voor, of dat uiteindelijk wel goed komt. En dat is ik wel de reden dat een heel soort gemeenten nog steeds lobbyen bij Den Haag om van het kabinet toch wat extra yield nog te krijgen voor die zorgtaken. Omdat toch onjuist wordt dat wij toch ja, wel problemen uh, dat het zou trokje met dit bedrag. Dus dat is nog net List dan duidelijk, maar nou dat is net, al. hey, bist de heel langzittende wethouder van de Ja, gemeente? List dan nou net dien ben achter mij een heel groot probleem? nou, ben. Nou Maar ja, die project was toch toen 2006 eerst in de Rie, ja. dan bist toch vergroeid met zijn stad, als die verantwoordelijk voor die werk nemen kon. Ja, nee, natuurlijk, dat is ik zo. En ik vind het echt heerlijk om in jou te wengen. Ik ben in Jerelien elkaar. We hebben hier ik wengen trouwens, dus ik ben hier helemaal net fut.
Maar ik denk dat het heel zoen is dat in zijn functie als wethouder, en dat zal ik voor burgemeesters zou wezen, om op een gegeven stuit gewoon te stoppen en een oren het roer te gaan. Omdat ik wel, ja, er zit ik in die eigen modus. Hè? Dus het is altijd goed als een oor even, toch weer even oors naar dingen shut. En ik ben gewoon heel erg wies dat ik de kans kreeg om hier de oren hier maar een heel soort inwoners, maar vooral ik mensen uit het culturele veld mooie dingen te doen. Er is een heel soort opbouw. En ja, volgens mij kan dat alleen nog maar beter worden als we maar elkaar de schouders eronder zetten. En dat zal ik wel, maar dan in een andere rol. Misschien wel gewoon als inwoner of bezieker, dat je wel. Nou ja, dan bleef wel een betrokken burger. Ja, daar zit maar op rekenen. Net een burger, net een wethouder die zijn opvolger achter de voeten zit, ja, absoluut niet. Oké, Maar, oh, daar maar hoeft ik nee, nee, hier nee. net Nee, benauwd dat van doen te we niet. wezen. Nee. Nee, nee. Nee, maar wat het wiekcentrum of suks bedoelst? Voorzitter van de wiekvereniging in de Stritten. Ja, waar weet, ik weet het net. Ja, We zullen wel eens zien. Ik zal in elk geval eerst alle tijd inzetten om gewoon goed in te werken in een nieuwe baan. En daar doe ik even niks bij, want dat ging gewoon net. En het zal vooral door de weekend wezen, want het zit nou in Amsterdam. en gist op een del? Ik begin, ja, maar net elke dag. Dus ik moet op zoek naar ja, een of andere hok, daar denk ik. Want meer kan je net krijgen hè, van normaal yield. Dus ik zal wel even zien wat er is. Dan samen een beetje. Een iets appartementje, denk ik ergens. Ja. Maar door is net te dwalen elke dag. Nee. Dus we hebben een soort opbouw in Leeuwen, de Aroene Jaren. Ik op het met van cultuur. Waar bist het meest grutskop? West op waarom? Ja, nou, maar wij bedoel ik vooral de mensen die er zelf de schouders onder zetten natuurlijk. En er zijn een paar dingen in de Aronie West die aan de ene kant nog steeds discussie opleveren, omdat er altijd wel wat is maar yield. Maar aan de andere kant wel degelijk een enorme toevoeging binnen van u als gemeente. En een goed voorbeeld daarvan is volgens mij nog steeds de ontwikkelingen bij Neushoorn. Wat er kwam is, dat wie er gewoon net. Want we hier alleen nog maar Romein. En daar koe haast niks, omdat het loert gewoon door de morgen heen ging. Dus dat is wat wie een stad als jou het onwaardig. En nou staat het er. Nou ja, goed. En ik denk dat het net oorskin, of het wordt uiteindelijk wel een succes, want het gebouw is er en de organisatie is er. En volgens mij leidt er ook een hele mooie gearworking, zeg maar, van met de harmonie. En een oor is natuurlijk de verhuizing van de bibliothekers, is natuurlijk ik gewoon prachtig dat dat in de beurs zie je het, waar nou de Rijksuniversiteit zit, wat ik een enorme onweest is van Friesland en van Ljouwert natuurlijk. En nou in de blokjes Ja, dus zij dus ja, nog even naar Neushoorn. Dus zij dus het kind haast net oors of het maat aanst een succes worden. Dat is het dus nou nog net. Nou ja, wij gaan onderzoek dienen. Hè. Er is een onafhankelijk bureau dat had vorig jaar op verzoek van de RIE Sjoen dat Neushoorn goed presteren kan met de structurele subsidie die ze nou krijgen. En de conclusie daarvan is gewoon bikkelhut nee. En heel plat zijn komt er uit het onderzoek dat zij ongeveer 2 ton per jaar erbij gaan moeten. Om fatsoenlijk zeg maar, te programmeren te kennen, zodat ze het gebouw in het gebouw passen. Hè, zodat ze een beetje concurreren met bijvoorbeeld dingen die in Greens en Zwolle binnen. En ze doen het voor het deel dat ze nou krijgen gewoon heel erg goed. Dat geldt trouwens ook voor de harmonie. Maar als het echt neushoorn bloeien was, dan zul dat deel er wel bij matten. En dat is dus ik een wens die het vanuit het college bij de deadline wordt. En ja, per jaar wordt dat nou oplost, is maar uiteindelijk moet dat wel structureel gebeuren. En die bedragen Dus zijn net nou echt zij verrassend, ja. Nee, dus Want, dan zijn want als het neushoorn in maar 2 vergelijking ton doet, structureel erbij. ja, en dan zitten ze ongeveer op het niveau van vergelijkbare poppodia in het loon. Dus het is helemaal geen gek bedrag om dat erbij te doen. Maar dan zullen ze van dit jaar zullen er misschien nog wel een keer, zullen het net 2 ton wezen, misschien maar fjouwer mij, want ze binnen dicht. En de kosten gaan terug, neem ik aan. Ja, van dit jaar, met corona speelt er natuurlijk heel wat oors. En dus juist dat met name de instellingen die het van een grutpad afhankelijk binnen van eigen inkomsten, zoals Neushoorn en Harmonie, maar ook festivals, hè, met zo'n 20% met ze gewoon zelf verdienen. Ja, die gaat heel dreig. Maar gelukkig is er wel een pakket door het ministerie maken van 300 miljoen. Waarvan een part beschikbaar komt voor de regionale infrastructuur. En ik heb goede hoop dat uw instellingen in jouw er gebruik van maken kunnen. Dat weten we nog net heel zeker. Dat zal volgende week bekend worden.
Maar goed, Oké. ik denk dat we daarmee wel weer een aardig eind in 2001 of 2020 verder kennen. Maar het is net genoeg, dus er zal uiteindelijk nog wat meer komen moeten vanuit Den Haag om instellingen overeind te houden. Maar ik denk net dat we daar in Friesland en in Ljouwert hele grote probleem. De probleem, je bent net groter als elders, laat ik het zo zeggen. Ja. Dus het zal net zo wezen dat die crisis ervoor zorgt dat een neushoorn of een harmonie samen omdondert. Nee. Maar we zitten nou een keertje te praten, hè, en we hebben al een heel soort jild uitjoen, stiekem. Hè, onder de cultuur, moet er meer jild komen vanuit het Rijk, van de WMO en het sociale domein moet er meer jild komen vanuit het Rijk. Maar er is echt nog Ja. naar die platform wat meer, waar meer jild van komen moet. Of de meesten, van die mensen niet in de culturele sector werken. Waar moet het, uiteindelijk moet het ergens van betalen worden, toch? Nou ja, het Nou, yield net wat wij toch, volgens uiteindelijk mij. moet het echt ergens van Ja, betalen worden. Ja. het yield alles yield wat wij uitjaan om publieke voorzieningen in het land, die brengen wij zelf in. Terug belasting te betalen. En uiteindelijk gaat het om een gemeente hier of politiek Den Haag om keuzes te maken om West dan niet juist. En ik kan me heel goed vaststellen dat zo'n crisis er wel van zorgt dat op nijtacht worden maakt van waar jou het wil on en waar jou het net on. Maar dat is uiteindelijk een keuze die ze in Den Haag maken. Dus de positie van gemeenten is wat ingewikkeld, omdat wij terug die staan in de decentralisaties en die bezuinigingen, het sowieso al zwier hier, heel soort gemeenten, nou correct ik zijn. Dus extra yield voor uw eigen instellingen en vanuit de gemeentebegrutting wordt gewoon heel ingewikkeld, maar dat geldt voor haast alle gemeenten. En zeker de grotere gemeenten zoals Grenzen, Enschede en Maastricht, waar die instellingen zitten. Dus ja, linksom of rechtsom zal het kabinet wat waarmatten. Om vat te komen dat ik de belangrijke grotere theaters in het land omvallen. En ik ga ontnota nog net jet dat ze dat net waan zullen. Dus ik denk er gewoon vanuit dat in elk geval voor dat soort theaters wel een oplossing komt. Maar het zal net wezen dat iedereen het Olympië zal. Ik net in de cultuursector. Als het kwartlier nog contact wordt met de mensen bij de harmonie, hoe is het daar? Dat is een beetje hetzelfde als het verhaal van Neushoorn. Zij ben van een heel groot pad afhankelijk van eigen inkomsten. Dat is ticketing, dat is horeca-omzet, maar ze hadden natuurlijk ook congressen en dat soort dingen. Dat let al een keer stil. Dus zij verwacht je een groot tekort. En wij gaan er vanuit dat wij vanuit jou het een deel van dat tekort op is nemen. En een deel bij het Riekdeel is. En de minister had zelfs al onjoen, net specifiek maar voor jou het, maar in generieke zin, dat ze de helft van dit soort tekorten opvullen zullen. Dus ja, dat betekent dat instellingen als de Harmonie en Neushoorn gewoon een skoft weer terugkennen dit hier. Maar dan Ja. winnen we er nog net. Ja. Maar het is heel heftig, absoluut. Er komt een vraag binnen in Tusken. We gaan nog een theater in de stad. Zalen Schaaf, hoe past dat in de plannen? Ja, een vraag Nou, van Via, zag ik, van de Vrienden van Schaaf. ja. Ik ga nog een stapel handtekeningen op mijn bureau lezen, dus die zal naar mijn opvolger gaan aanst van de Vrienden van Schaaf. De Schaaf past nou net in de plannen van de minister. Wat de minister had zijn, ik in eerste instantie bemoei ik me even met de grotere theaters in het land. Nou, dat is Schaaf, is dat net, de Harmonie is dat wel. Maar in een volgende tranche, dus is maar een volgende reddingsactie, zullen we wel zien naar lietsere theaters, zoals Dirk bijvoorbeeld is Schaaf. Maar dat is nou nog net onder water. Want we Nee, moeten maar nou ik is als natuurlijk regio wel, de verzorgen. Ja? ja. Nou, ik is natuurlijk wel als stad voor een Zalen Schaaf in. Hè? Dat hoeft net van 3 afhingen te litten. Nee, dat klopt. Dat klopt. En Salen Schaaf die zit in principe voor een gebruiksvergoeding in het gebouw. En wat wij sowieso dwaan kunnen om nou ja, zeg maar de lesten van uw eigen hierders of gebroekers te ontlasten, is om dat tijdelijk oer te nemen. Dus dan hoe zij even een keer rekken te betalen bij de gemeente. Dat soort maatregelen doen wij wel. En Ja. in feite doen we dat bijvoorbeeld. En we zijn coulant met subsidies. En dat geldt bijvoorbeeld ook voor festivals. Even een voorbeeld. Het Stedenfestival is bijvoorbeeld net Trogong. Nou ja, ze hadden natuurlijk wel een soort yield op Utjong, want de programmering wil Hasteroen, et cetera, meestal inhiert. Ja, dan doen we net moeilijk dat er net levend is. En terug er samen om te Ja. gaan als oerheid zorgstrik voor dat er gewoon trok in en dat de volgende keer wel weer een Stedenfestival is en dat ze net vier keer. En dat geldt ook voor instellingen die bij ons hieren of een gebouwbroeker zoals bij Schaaf. Ja, dus Zak en Jim wat bijdragen.
En vanuit het RIEK wordt er dus vragen en zoeken naar van nou, wat voor jildkinderen naar Ljouwert. Verwachten ze ook nog van de provincie stiepen? Nou, ik had natuurlijk vaak contact met Sietske Poepjes van de provincie over de cultuursector en de corona. Van de morgen ik nog even contact met elkaar gehad. En ik weet dat de provincie bezig is met een soort van cofinancieringspakket onder de voorwaarde dat het RIEK wat doet. En ik kan me een heel soort bij vaststellen, dus daar wil ik wel bij aansluiten. En ik kan me ook vaststellen dat de provincie, nou, ik even shut wat voor lietsere initiatieven er al een keer nog in die provincie binnen die het misschien net in aanmerking komen van RIEK-subsidie, omdat het RIEK natuurlijk net alles redden kan. En in Oerle is mij net alleen de gemeente Ljouwert, maar ik mij andere gemeenten in Friesland shut dat wij tot een noodpakket komen kennen van die lietsere initiatieven. En dat leek het mij een goede rol voor de provincie. Maar de provincie zal ik wat doen met het Fries Museum bijvoorbeeld. Dat is een provinciaal museum. Er binnen een heel soort lietsere instellingen en zelfstandigen die echt onder groen zitten. Hè? Kun je hem daar nog wat verdwaan als lokale oerhiet? Nou, wat naar verweerst wordt altijd, dat is binnen de regelingen die er binnen. Dus arbeidsverkorting, maar ik de NOW-regeling, de TOZO-regeling, regeling voor ZZP'ers. En daarmee ben mensen in elk geval for the time being geholpen. Dus dat is op zich hartstikke mooi, want dan kan iedereen gewoon de rekken betalen. En andere dingen die wij proberen, maar dat is lastig omdat ze niks organiseren meest. Dat is dat we Schengen, dat wij gewoon keuzes inhuren kunnen voor onze eigen activiteiten. Dus die krijg je dan gewoon betalen om iets voor de gemeente te doen. Maar ja, we kunnen geen feestjes organiseren, want dat mag net. Dus dat is wel een beetje lastig. Maar er zijn dus dat je generieke maatregelen waar mensen kunnen beroep op doen kunnen. Het geldt ook voor de cultuursector. Maar er is op de stuit geen potjild om alle keer ZZP'ers te betalen. Dat bestaat gewoon net, het yield. En dat bestaat net bij de gemeente, dat is er net bij de provincie en het is er ik net bij het RIEK. Maar dat maakt het te meer duidelijk dat die sector gewoon op het stuit heel kwetsbaar is. En dat we er dus wat ontwaan moeten om dat juist te verbeteren. Maar dat zal voor deze crisis te let komen, want dat yield kunnen we net toveren. Wat betekent het nevens voor de meerskip dat het er al jaar nou net is? Die culturele activiteiten, hè? Die feestjes, die stoneren, de kinderen het organiseren, mensen zitten volle met thuis. Wat doet dat met u als stad, als meerskip? Ja, het is wel een beetje triest, hè. Het is hartstikke stil, overal. Dus er gebeurt haast niks. Aan de andere kant zie ik trouwens online wel een heel soort andere initiatieven, zoals dit bijvoorbeeld, Up, maar redskuiers in de stad, digitaal en zo, dat is natuurlijk fantastisch. Route 058 wie het loopt. Dus ik een route nou met alle keer beelden terug de stad, die het toch buur organiseert, dus ik fantastisch. Dus er gebeurt een soort, maar de moeting is er net. En wat ik wel merk is dat het daar toch een beetje liekt dat dingen gewoon een beetje stilstaan. Want mensen praten misschien wat minder bij elkaar, dus er komen minder naar ideeën. Iedereen is bezig met hoe kom ik hier terug in. Dus er is een soort van, het voelt een beetje als een soort van beklemmendheid, zeg maar. Ja. Aan de ene kant, maar aan de andere kant komen we er ook wel achter dat we een heel soort dingen digitaal doen kunnen. Dus ik kan me ook wel vaststellen dat er wordt bijvoorbeeld al heel lang praten over meer digitaal vergaderen. Of meer digitale verschijningen in de zorg, bijvoorbeeld, om contact te houden met cliënten. Ja, nou is het een feit, dus nou moet het wel. Dus het kan best wel wezen. Ja. Ja, nee, zeg maar. Het kan nooit, contact met cliënten, dit kan natuurlijk, dit is mooi dat wij zij met elkaar praten kunnen, maar dat kan natuurlijk nooit een echt contact vervangen. Nee, dat klopt. Maar het hoeft ik net zo te wezen dat het alleen nog maar digitaal doet. Hè? Ik bedoel, normaal ben wij 1 keer in de week zo'n beetje in Den Haag. Nou, let dat aanst, als we een beetje wend binnen om op deze manier te communiceren, 1 keer in de maand wezen. Dan besparen ze dus 3 keer heen en weer naar Den Haag. In de auto of in de trein. Minder vervuiling. Minder noodzaak om dieken te verbreden. Neem het al een keer maar op. Dus natuurlijk, de crisis is verschrikkelijk. En zeker omdat het een zoenscrisis is. Dat is natuurlijk afschuwelijk. Maar ik kan me ook vaststellen dat we toch wel even goed nadenken over hoe wij dingen al een keer doen in Nederland. En is het wel normaal dat het voor alles maar 12 uur in de auto zit en waarom? Dus dat is juist de kansen in deze crisis in die zin. Ja, ik denk het wel. Ik denk het wel. En ik denk dat het ook wel geldt voor de culturele sector. Ik ben heel benieuwd naar 1001 Nacht van theater op de nieuwe visie of de nieuwe manier online.
wat dat opsmiet. Maar het vervangt natuurlijk net het in een theater zitten en een gevoel was het haast op dat moment. Dus ik hoop zeker dat we dat weer waarom krijgen. Maar Ja, dat wordt het nog wel even, denk ik. ja, ja, ja. Ja, want mensen die nou dus in de bijstand zitten, die hebben natuurlijk niks aan zo'n praatje over dat digitaal echt Nee, bijdraagt. Of, nee. nee. Nee, daar ben ik helemaal mee eens. En ik denk dat is verschrikkelijk natuurlijk. Maar ik denk dat wij ik denk dat we heel wezen maaien dat we in Nederland leven, waar dat soort zeg maar, sociale Mhm. voorzieningen er nog binnen. Ik al is het net Ja, leuk. Maar het is beter als helemaal niks. En als dan just naar de cijfers die wij bijvoorbeeld in de kranten lezen vanuit de Verenigde Staten, nou dat is wel even wat oors. Dus ik denk, ja, we zullen, denk ik, de frustreerde maken dat we dit soort voorzieningen doorheen horen, want het betelt hem nooit in ja. dit soort tijden van crisis en hege werklezens. Just ook dat er soms kruisbestuivingen ontstaan, hè? Dat deelt het sociale domein gebruikt wordt voor een soort van cultureel project, zoals het Over de Drempel project, waarbij eenzaamheid Ja. bestrijd wordt met culturele activiteiten. Zit daar een kans? Wat vind je van dat soort projecten? Ja, nee, Over de Drempel is fantastisch. Zeker het project waarbij Sijskunsters een eigen opdracht kregen om van alles door de provincie heen te dwalen om mensen op te zoeken die het zeg maar in eenzaam slipje. Een fantastisch project. We hadden in 2018 natuurlijk ook wat projecten gehad die hem met name op de baan rochten had. Bijvoorbeeld Circus Atje. Waarbij band die het, nou, zeg maar, normaal wij net in onreis zien komen met kunst en cultuur, het nou wel mij krijgen. En waarvan een deel nog ik gewoon terugspelen in bijvoorbeeld het Atje Orkest, wat er nog is. Dus ik denk Mhm. echt dat op die manier gebruik maken van kunst en cultuur en investeren in kunst en cultuur echt mensen, ten eerste mensen met elkaar in verbinding brengt. En aan de andere kant er ik van zorgen dat, nou bijvoorbeeld bij BN, dat mensen zelfvertrouwen krijgen. Is dat Dus het dat is een belang van hele, cultuur? dat is een van de dingen waar cultuur in helpen kan. Ja, zonder twijfel. En ik denk dat het in 2008 mijn peer projecten die wij speciaal betocht in voor zeg maar die doelgroep, had dus ik wel zien dat dat kan. Ja. Of is het echt een manier om nou ja, inzet van yield creatief te broeken? Nou, het is en-en. Het Ja. is zeker en-en. Want de cultuurbegrutting is natuurlijk net heel groot. Dus het helpt wel op het moment als het vanuit orendomeinen kan economie wijzen. En dan hebben we het bijvoorbeeld over blockbusters in het Fries Museum of festivals in de stad die misschien minder artistiek binnen, maar wel een heel soort mensen naar de stad te loeken. Of vanuit het sociaal domein. Dit soort projecten als Over de Drempel. Helpt het wel dat er ik uit een oorpotje wat betellen worden kan. Maar het is ook net erg, want het helpt ik het doel. Hè? Dus het is maar correct hoe het beslist natuurlijk. Zeker, zeker. Ja, waar maakt nou die opvolger? Huh, Aast. ja, het is Wat, een slechte wat zou ze verbinding. sterk gunnen? Nou ja, Wat voor persoon zou ze sterk gunnen? nou ja, maar de portefeuille cultuur gun ik in elk geval de stad in die het hart van cultuur en er helemaal in doept. Dus dat zoek ik mij aan om de mensen die het straks debatteren doen. Het is wel pittig in die zin dat het wel helpt als ik wat financiële ondervinding hast. Want dat is natuurlijk wel een deel van de portefeuille die het erom spant de komende jaren. Ik het sociaal domein. Portefeuille bloot intact? Die hele portefeuille gaat in één Ja, keer oer? in principe wel. Ze hebben het nou wel oud praat. En het kan natuurlijk wel wezen dat er misschien letter tussen de twee Partij van de Arbeid wethouders, dat daar misschien nog wat groter wordt, maar dat ging ik nog net vanuit. Want anders wordt het ik heel Je jou het net ingewikkeld uit om een handen in vacature elk hier te geval. zetten. Nee. En hoe werkt Nou het ja, dat inderdaad? Het is nee, dat gewoon. is een reden voor Nee. Hoe werkt het de die procedure. procedure? Ja, daar ging net over dus. Maar uw Nee. fractievoorzitter Andries Eckhart veel mij wat mensen uit de fractie en bestuur en een externe HRM-adviseur peteren vieren met mogelijke kandidaten. En zoals wij dat vaker dienen, budget dat er gewoon een advertentie komt. Ergens de komende dagen zal dat wezen. Waar mensen die het lid binnen van de Partij van de Arbeid, want dat mag natuurlijk wel, op reageren kunnen.
En dan zal er een Ja. periode wezen waarin peteren viert wordt bij mensen. En uiteindelijk is het om de fractie van de Partij van de Arbeid hier in Ljouwert om een keuze te maken. Ja. En de Maar ervaring leert dat nou, ja? nou het lid worden van de Partij van de Arbeid. Gebeurt dat? Zou soms Nee, een optie wezen? Of mag het echt langere nee. tijd verboen wezen? Ja, nevens mij, maar ik ben net de statuten in doet, hè. Maar nevens mij is het zo dat het al volgens mij minimaal 6 maanden of een jaar of zo lid wezen mag. Dan is dat landelijk geregeld op die manier. Ja, dus de kist En, net meer lid worden als nee. nee. En gaan er al namen roem? En die gaan altijd Andries had namen het doen, natuurlijk maar al ik, onjoen. Ja, ja, die gaan altijd, Andries had zijn, ik doe het net, dat had ik in de kranten staan. En toch het net? die gaan altijd Ja. namen doen, maar ik zeg helemaal niks. Want ik bemoei me er ik net mee, dus we het wel. Niet Famke of over een uw jongen? graf regeren. Nee, dat is natuurlijk echt zo. Dat is natuurlijk echt zo. Er Ja. is, daar kan ik wel wat toe zeggen, want er is natuurlijk wel zijn dat de voorkeur bij gelijke geschiktheid gaat de voorkeur uit naar een vrouw. Dat is wel zijn. Ik zoent, als je dus naar de geerstelling van het college, eh, is dat wel verstandig. Maar het hing het van de kandidaat nou. Ja. Er is wel correct Spannend. een actieve PvdA-vrouw voortgaan uit de provincie. Misschien dat dat wat is. We zullen het zien. Hey, nou maar die aanst stilhouden. Nee, al die jaren dat het zo wat, dat is mij die een haast en mij praat haast in Ljouwert. Hoe zal dat wezen? Wie ik zou, wat dan? Nou ja, dat Ik is zou wat volgen lastig bouwen? wezen. Nee, ik denk het net, ja. Nou Ik ja, denk het net. Nee, ik denk het net. Volgens mij had ik het druk genoeg met die nieuwe baan en het opzetten van het platform. Ik had er een heel soort zin in en nog om mij die mensen daar geer te werken naar elkaar. Kennismaking gewoon ondertussen al. Deels fysiek en deels digitaal. Dus hartstikke leuk. En ik zal zeker net in jou het op in zijn roeptoeterien. Wat rol ik je beter maakt en dat soort dingen. Absoluut net. Absoluut. Ik heb Facebook. een heel soort Nee. vertrouwen in dat dit. Nee, ik vind het is ook wel een ingewikkelde. Het is best wel een moeilijke keuze, hè? Want ik heb van collega's en zo. We hebben gewoon een heel leuk team in het college. Met de orenwethouders, met de ambtenaarswetten, met geerwerkje, de meesten niet veel. Dus dat is ook echt wel missen. Dus dat zal wel even een skekelje wezen als het toch een beetje meer alleenig in een leadsteam zit en buiten jou het is. Maar goed, dat er ik bij. Ja, Het is dit ja, wel wat oors. ja. Nou, succes nog even. 2 maanden? 1 augustus gist voort? Ja, het 3 begint in maanden. augustus. Ja, Ja, in augustus. Maar wij hopen wel dat we van de simmer, dus het zal begin juli wezen, een opvolger installeren kunnen. Dus daar wordt nou kist die wel nog daar even wordt op in te inwerken. zitten. Ik heb die nog even niet werken. Ja. Ja, oké. Nou, dan nog heel veel succes nog even hier. En aans natuurlijk met die nieuwe baan. En mooi dat ze in de ster blijft. Dan zullen we elkaar nog eens. Tegen tank, Ja, daar komt Sjoerd, ze dat is wel. er weer. Ja, Jo, dank ja. u wel. Oké. En Jim, ik alweer bedankt voor het zien. En fijne joen nog. En graag gewoon een andere keer. Hoi. Hoi, hoi. Hoi.